het nu al eind mei en het regent nog steeds heel erg hard. Daarom hebben we 1, 2, 3 capuchons. Trouwens, dat is ons onderwerp vandaag. Maar het regent nu wel heel erg hard. Regent harder dan ik hebben kan. Harder dan ik drinken. Wat vindt u ervan dat het nu eind mei is en nog steeds zulk slecht weer is? Ja, dat is heel jammer. We waren op pad naar de markt. En het is slecht weer en dan ga ik weer weg. Vindt u het jammer dat het nu zulk slecht weer is? Omdat u nu dingen niet kunt doen die u eigenlijk wel gepland had? Ja, dat klopt. Anders hadden we nog een keer verder in de winkels gekeken. Het is weer te slecht. Daarom doen we niet verder winkelen. Dan gaan we naar huis toe. Het regent harder dan de grond aan kan. Harder dan ik hebben kan. Wat vindt u van deze rotweer? Ik vind het klote weer. Slecht weer. Slecht weer. Slecht weer voor de boeren. Slecht weer voor de mensen dus. En ik hoop dat het volgende week mooi weer wordt. Gaat u iets gepland voor mei? Ik ga morgen met vakantie. Morgen ga ik naar de zon toe. Oké. Dus ga ik lekker van de zon genieten. Weg van het regen. Ja, weg van de regen, ja. Oké. Dus. Dank u. En ik heb wel een beetje regen nodig voor mijn volkstuintje. Oké. Een volkstuintje, voor de patatjes, voor de sla, komkommers, voor de boontjes. Dus. Elke kleur. Het is alsof hier niemand woont. Wat vindt u ervan dat het nu eind mei is en dat het nog steeds verschrikkelijk rot weer is? Balen natuurlijk, hè. Je ziet het wel. Weinig ijsjes. Dan moeten we hopen op een goede zomer. Zijn er dingen die u had gepland die u nu hierdoor niet kan doen? Ja, ik kan mijn tuin wel in orde willen maken, maar dat gaat nou ook niet, hè. Die je nu weer of minder? Goed, het ligt allemaal iets stiller natuurlijk, maar dat is voor iedereen zo. Ja, jij eet ook geen ijsje als het slecht weer is natuurlijk, hè. Soms wel. Ja, soms wel, maar niet altijd. Dan moet je hebben. Maar willen de mensen dan als het met deze regen zo koud hebben, dan niet iets warms in hun maag hebben? Ja, maar dat gaat goed. Frietje verkoopt altijd. Is het nog aan het regenen? Ja, en zo te zien gaat het nog wel even door. Zie je die donkere wolken? Nou, dus we kunnen niet buiten spelen.